alle mensen die bij ons werken, hoe kunnen we ervoor zorgen dat zij op een goede manier kunnen ingezet worden, kunnen we het menselijk kapitaal optimaal gaan benutten. Ik denk dat toch de grote uitdagingen zijn waar we voor staan. Dus een van de vereisten voor ons was, we moeten een systeem hebben dat een totale workflow van A tot Z kan integreren. En het moet ook een tool zijn die de leveranciers duidelijk aangeeft dat ze op een zeer correcte manier met die zaken omgaat. Dat iedereen gelijke kansen daarin moet krijgen, het moet transparant zijn. Change management mag men nooit onderschatten. Dus de eenvoud van de werking van de tool is uiterst belangrijk. In onze omgeving is het van belang dat de tooling de workflow goed faciliteert. Er mogen geen echte breuken in dat proces zitten, want dat kost veel in tijd en efficiëntie. Wat de implementatie betreft was het voor ons zeer belangrijk dat we de ondersteuning van Native hadden en dat we een heleboel van de stappen samen konden zetten. De implementatie is zeer succesvol verlopen. Kwam met name doordat we een goed, breed projectteam hadden, zeker aan het begin. Waarmee we alle disciplines eigenlijk in huis hadden om tot een goed ontwerp te komen voor de juiste autorisaties. Het blijft een bank, dus het is toch dat je de juiste autorisaties hebt voordat je de markt op gaat van leveranciers. En dat was een heel goed punt bij BNP. Dus we moesten kritisch naar ons proces kijken van hoe kunnen we ons proces eigenlijk verbeteren en simplifieren, zodat het in de native workflow paste. Maar daar was het ook nuttig om de ervaring van de native contactpersonen te hebben, omdat zij natuurlijk ook in andere bedrijven gelijkaardige problemen tegenkwamen en dan ook een aantal oplossingen konden aanbieden die dan wel op een gemakkelijkere manier in native konden integreren. Met betrekking tot onboarding van externe medewerkers was het voor ons ook belangrijk om dat volledig te kunnen integreren in het native systeem. Bij onboarding is het essentieel dat we de persoon kunnen rapporteren in onze SAP Human Resources Management module. Tijdsregistratie en de timesheets die voorheen op papier gebeurden, dat die in de tool in de toekomst niet meer op papier gebeuren, maar gewoon via de tool. Dus dat betekent dat we daar ook een proces dat vroeger op papier bestond kunnen versimpelen. Dat zowel in belang van BNP Paribas Fortis voor de manager die de tijdsregistraties moet goedkeuren, maar ook voor de leverancier die op een gemakkelijke manier toegang krijgt tot alle medewerkers die bij ons werkzaam zijn. De succesfactor bij BNP zat heel erg in de mensen. Het was een betrokken team die goed op de hoogte was hoe de organisatie in elkaar stak. En we hadden een fantastische projectmanager die tot aan het eind toe bleef trekken aan het slagen van het project. Wat voor ons zeer belangrijk was, ook in het systeem dat we zouden kiezen, was de mogelijkheid van het systeem om ons te helpen bij interne controle. Wat betreft de rapportering uit het systeem was dat ook een belangrijke vereiste voor ons. En wat dat betreft zorgt Native inderdaad ervoor via de reporting module dat wij het hele proces kunnen beheersen. Voor BNP Paribas Fortis is het zeer belangrijk dat alle leveranciers toegang krijgen tot de posities. Wat dat betreft hebben wij eigenlijk echt een open markt naar de buitenwereld toe, waarbij leveranciers zich vrij kunnen registreren en dan automatisch toegang krijgen tot al die open posities die wij hebben. Ja, het heeft opgeleverd dat we een volledig draaiend VMS hebben, van een aanvraag tot en met de urenregistratie. En daarbinnen zitten een aantal koppelingen naar de eigen BNP Paribas Fortis systemen. En die zijn allemaal volledig getest en dat gaat echt geweldig. Dus het is een volledig sluitend proces wat ook naar tevredenheid wordt gebruikt. Dus dat betekent dat die leverancier op een gemakkelijke manier toegang moet kunnen krijgen tot Native. En dan in één systeem alle stappen die hij moet doen om met ons samen te werken wat betreft externe medewerkers kan integreren. Ik vond het een enig project. Het was super intensief, maar het was echt een heel leuk project met hele fijne mensen om mee samen te werken.